Hier achter mij de Balzerse Veert in Haas. Ja, de Luid East, er is een weg. Die had er al je bij het winterwaar. En Joet, het scheelde wel 10 jassen bij Juster. Nou ja, is een beetje hoe dreun, maar het weer vol en minder koud voor het gevoel. Hoewel het natuurlijk nog volop winter weer, maar uit toch sneeuw, wat lichte sneeuw en hoe sneeuw sprutsen, joen en vannacht. Nog altijd een kans op sneeuw, soms ik matige sneeuw, vooral in het noordelijke pad van de provincie, misschien letterlijk wel in het westen. En dat betekent de kans op glijdens. En verder heb ik nog altijd een matige frost in. Dan steeds maar zo'n min 4 graden op de eilonen, en min 6 of min 7 graden verderop op het Vasteland in de provincie. En misschien komt er zelfs nog wel een graadje frost bij hier en daar. En dan, de wind, ja, die zal matig wezen of zwak. En dat is het verhaal van vannacht. Morgen, oedai, we hebben het over een temperatuur zo om bij de plus 1 graad op de eilonen en min 2 of min 3 graden verderop de provincie. En dan hebben we het nog altijd nu winterwaar. We hebben het nog altijd nu sneeuw en lichte sneeuw. En we hebben het nog altijd nu de kans op glijdens en soms matig zicht en waarschuwing van het verkeer. Maar de wind komt al uit oren richting wij, zuid-zuidwest. En dat is het teken dat het waar ik verhoord. Het fruitjoch. Sneeuw, Rijn, sneeuw. Nou, ik denk meestal sneeuw. In de nacht oergent in Rijn of IJssel. En we hebben toen daar nog altijd nog een temperatuur zo om bij de 0 graden heen. En dan hebben we het in de nacht misschien nog over 1 of 2 graden frost. Dan komen sneeuw en mandje. Hoe daar 4 graden in de plus. Taaiwaar, maar Rijn op sneeuw. Maar Rijn en sneeuw weer op mandje. En in de nacht een temperatuur om het vriespunt. Misschien wel een graadje frost. Dus blijft de kans op glijdens. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.